Ik ben Johan van der Meulen, directeur bij 8D Games. 8D Games is een serious gamebedrijf waar wij speeltjes maken voor het onderwijs, de zorg en ik voor de overheid. En dat doen we altijd met een educatieve inslag. Nou, in speeltjes, moderne speeltjes, maar oudere boerdspeeltjes zitten elementen die helpen met de motivatie. Waardoor dat steeds meer in het Fries. En dat doen wij omdat wij speeltjes maken voor impact. En wij zeggen dat, in ieder geval voor mensen waarvan Fries geen membertaal is, speeltjes in het Fries gewoon of andere dingen in diezelfde taal ondersteunt ik met het leren van nieuwe dingen of met het onthouden of met motivatie. En daarom zetten we dat ik op verschillende manieren zei. Heel lang geleden wie ik nog softwareontwikkelaar. En ik maakte toen nog applicaties en interventies. Ik mijn serious inslag, maar altijd met een heel soort blik op de mensen. Dus ik die altijd een heel soort testen en om echt uit te vinden hoe maken we nou iets wat echt impact heeft. Wij signaleren dat er een heel soort taalarmoede is onder band. En dat willen we graag aanpakken, together met andere Friese organisaties. En dat hebben we hier, maar digiteels. En digiteels zijn verschillende volksverhalen uit de regio, together met de collecties van musea, waarbij we de band door verschillende oude verhalen spelen, waarbij ze leren over het verhaal, maar ik over het Fries, omdat het tweetalig is. Waarbij het zowel lezen is, maar ik inspireren. Dus de kinderen van beide krijgen ze mij. Wij maken serious games en dan denk je misschien wel heel gauw dat maar digitaal lezen, maar dat hoort helemaal niet. Wij zeggen heel wat is nou het probleem dat we hier oplossen willen. En soms is iets fysieks, een boordspeeltje of neem het maar, vol beter voor de impact die we daarmee realiseren willen. En in verschillende trajecten, we hebben nu begeleid werken met MCL, zien wij dat nieuwe technieken zoals VR, dat als we dat in het Fries aanbieden, in plaats van in het Engels of in het Hollands, dat mensen daar al eerder van denken, oh, dit ken ik wel. Ik zie in mijn eigen situatie dat mijn vrouw die praat Hollands en ik zelf Fries, dus we ben ik huid en mama. En dus juist daarbij, ik al heel bot dat er binnen een paar woorden dat kind hij heel goed in het Fries. Hij versteert alles wel, want ik praat altijd Fries. Ja. Maar hij communiceert al heel gauw in het Hollands. Dus dat begint al heel beticht. Dus dat daar verschil in maatjes kunnen al bij de peerters, dat zou al heel mooi zijn. Ja.